Zaterdagavond was het weer lachen tijdens de Avond van de Lach in de Smelenhof in IJsselstein. De een na de andere buut kwam met prachtige en grappige teksten. En natuurlijk ook met veel doordenkertjes. De deelnemers werden aangekondigd door Wim Lemmens, een bekende in IJsselstein die enthousiast is over de opkomst en deelnemers. Wim, hoe vond je het vanavond gaan? Het ging super. Vanaf de eerste buut ging de zaal meteen goed erin. De eerste buut is altijd lastig, maar het ging lekker. En hoe ben je ertoe gekomen om zoiets te doen? Nou, ik ben gevraagd om dit te presenteren. Dat doe ik al verschillende jaren. En ik zit zelf wat tussen de buurtreden zo, dus je kent veel mensen. Dus het is iets makkelijker om te presenteren als je weet waar het over gaat. Diverse artiesten, veelal uit de omgeving, traden op als buurtredner of als groep, zoals Wi-Fi, die een waar carnavalsgevoel opriepen met tussendoor grappen en grollen. Als het trompetje dan klinkt van ta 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 en zing is het alle la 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 la. IJsselstein Allah Allah, IJsselstein Allah. Toch was er één buurtredner uit Oostrum, Helga Cornelissen, met de buurt Tanja Truckie. Breekie, hier Tanja Truckie. Zij kwam haar ervaringen als vrouwelijke vrachtwagenchauffeur kleurrijk en knorrend uit de doeken doen. Stel u even voor, hoor. Ik in mijn koning. 18 meter lang, 25 ton. 3 dagen, 210 werkers aan boord. 4 meter hoog. Kom ik een viaduct tegen. Van 3,90 meter. Boef. Ramvast. Ik in paniek. Die veertjes in de stress, ja dat lukt niet, hè, want als die in de stress raken, dan smaakt dat vlees niet meer, hoor. Dus ik de wagen uit, ik zeg rustig mevrouwkes. Ik heb goed neus. Jullie werd een uurtje later gezegd. Hoi hoor. Onder groot applaus nam Tanja Truckie vanuit haar ton afscheid van het publiek om vervolgens met voldoening terug te kunnen kijken op haar optreden. Het ging best goed, ja. Ik ben tevreden. Hoe ben je op het idee gekomen om dit te gaan doen? Nou, ik heb eigenlijk 3 jaar geleden deze buurt gemaakt voor Oostrum. En toen was het een Oostrums buurt, want ik reed bij Bart Kamps op een verkerswagen. En dit jaar wou ik hem, ik wil er eigenlijk wel iets verder mee. Dus we hebben hem veralgemeniseerd, zullen we zeggen, bij de buurtclub. En gezorgd dat ik er meer plaatsen mee af kan. Dus het idee van een vrouw op een verkerswagen leek ons wel mooi. Vertel eens over die buurtclub. Wat is dat en waar is dat? Nou, we hebben een clubje van een aantal mannen en 2 vrouwen, Lisanne en ik. En wij zitten in IJsselstein bij een buurtclub onder leiding van Wim Lemmens en Henk Stevens. En die helpen ons al een aantal jaar. We zetten met z'n allen eigenlijk buurts op. Dus we leveren voor elkaar grappen aan en we helpen elkaar. En dat werkt heel fijn. En daarmee brengen we allemaal onze eigen buurts in de lift, zullen we zeggen. Ja. Hoe kom jij erop om een buurt te gaan doen? Nou, eigenlijk doe ik al jaren samen met Lisanne een sketch met z'n tweeën. Maar sketches, ook tekst bedenken is eigenlijk ook gewoon een buurt alleen dan met z'n tweeën. En die hebben Lisanne en ik zien bij de buurtclub gegaan om die sketches te maken. En daarmee hebben we ook een paar keer op Circus Muk gestaan. En Lisanne die kan heel goed zingen, dus die ging wat meer zingen en dat kan ik niet. Dus ik bedacht mee om dan toch maar eens alleen een buurt te doen. En daardoor is het gekomen, zeg maar. Waar treed jij nu nog meer op? Ik ga deze week samen met TNL nog 2 try-outs doen in het midden van Limburg. En als dat goed gaat, dan wil ik me in gaan schrijven voor de voorrondes van de Limburgse buurtkampioenschappen. Helga ziet de toekomst met vertrouwen tegemoet. Ja, ik wil dit jaar gewoon deze buurt en kijken hoe dat gaat. En gaat dat goed, dan doe ik het misschien volgend jaar nog wel een jaar. Of ik maak dan weer iets nieuws, of ik ga met Lisanne samen weer iets doen. Ik weet het niet, het is even alles 1 voor 1. En ook presentator Wim Lemmens kijkt vooruit. Derde zaterdag van oktober. Vaste prik ieder jaar dus. En de volle zaal zag ik. Ja, volle zaal, dat is helemaal leuk. Dus, er zijn er meer mensen die kunnen lachen als ze een volle zaal hebben. Dus. Carnaval in het zuiden, nog de klokken maar luien. We gaan nu tot Hergebruug, Hergebruug is vroeg genoeg. Carnaval in het zuiden, nog de klokken maar luien. Is er alle gaan zingen, dat zoals we net springen.